broodje? Ik. Ja, welk broodje? Die. Deze? Ja? Als je dat zit, dan zeg ik wel broodje. We gaan een verhaaltje lezen van Doris. En wat had Doris alweer gedaan? Weten jullie dat nog? Knippen. Zullen we even luisteren naar het verhaaltje? Het is nog 100 nachtjes slapen tot Doris jarig is. Doris kan tellen tot 10, maar niet tot 100. Zo lang duurt het dus nog. Maar zo lang kan Doris niet wachten. Ze wil een feest. Niet morgen en niet over 100 nachtjes, maar nu. Vind je het leuk om vat te lezen voor Ja, mij? ik vind het wel heel erg leuk, ja. Ja, waarom? Nou, soms dan leeft ze zich helemaal in het verhaal en dat is zo leuk om te zien. Ik wil met de naaimachine spelen, zegt Doris. Dat kan niet, zegt mama, maar je mag wel knippen. Hier heb je een schaar en een lapje stof. En nou is het jou het voorleesdag. Ik deze week in heel Nederland. Maar heb je hem dat boek nou al vaker vallen, hè? Ja, dat hebben we al aan het weekend hebben we dat lezen. En de band die weet precies hoe het gaat en dat het net mij. Dat je net in de kleding knipt van mij. Dat weten ze. En dat zei ze van, dat mag niet. Dat mag toch niet? Maar het feestje vinden ze wel heel erg leuk. Knip, knip, doet Doris. Knip, knip, knip. Doris gaat naar boven. In de kast hangen allemaal kleren. Knip, knip, knip. Het is druk op het politiebureau. Iedereen mist een driehoek uit zijn kleren. Ik weet wie het gedaan heeft, zegt een meisje. Kom maar mee. Nou hebben ze steeds zitten, dus nou moet er nog even actie. Nou gaan we even een dansje. En dat vinden ze vast wel heel gezellig, want het jaar ik ben een feestje. Hè? Niets is ooit zo mooi geweest. Van wie hou jij het allermeest? Overal waar de meisjes zijn, is het feest. Mama zegt, mama sa, mama sakamumba. Mama zegt, mama sa, mama sakamumba. Zingen met allemaal in het kerkje taal. Mama zegt, mama sa, mama sakamumba. Mama zegt, mama sa, mama sakamumba. Mama zegt, mama sa, mama sakamumba. Doe je met allemaal in het kerkje taal. Mama zegt, mama sa, mama We zijn bezig met een gewestelijke wedstrijd schoonrijden op natuurreis. En het gaat om het gewest Friesland. Het gevoel ervan, je hoorde straks de muziek, ik mis ze nu wel, want ik hoor niks meer. Maar als je nu de wals hoort van André Rieu, is het schaatsen wat wij doen precies op de wals van André Rieu. Dus je gaat heen en weer en heen en weer. Het heen en weer rijden, ja, met je lichaam. Een zwevende gevoel. En je wordt gedragen. En je gaat van links naar rechts en het gaat ook bijna vanzelf. Je komt uit een rechtopstaande beweging en dan ga je hellen. Ja? En het lijkt dan net of je aan het heen en weer bent. Als ik een echte kaaie lange baanschaatser aan zie komen, die staat op dezelfde manier op zijn schaatsen zoals wij dat doen. Zie je? Buiten over, kantelen, binnen over terug.
En dan krijg je een prachtige S zo op het ijs. En het is zo zalig om te doen. Omdat je steeds je gewicht over je standbeen brengt. En je lichaam eigenlijk een vliegwiel wordt. Word je er niet moe van. En kan je dit uren volhouden. En het is net als in vroege tijden, muziekje erbij. Maar ik rij ook af en toe op mijn oren hoor. Op je oor? Op mijn oren. Oh, op je oor. Dus we rijden en op mijn oren en, tenminste ik, en op schoolrijders. Je kunt het samen met een partner doen. En dat hoeft dan niet je eigen vrouw te zijn. Dat is op zich niet verkeerd. En ja, elk baantje zou je met een andere vrouw kunnen rijden. En je kunt het tot in lengte van dagen volhouden. Dus was het leven maar een beetje zoals... Als het schoonrijden, ja, dat zou niet verkeerd zijn. Gewoon lekker bewegen en ja, af en toe eens een uitstapje. Is toch niet verkeerd? En dan denk ik, oh heerlijk, heerlijk, echt helemaal geweldig.